hier bestond met de boot. Ik wil Sneun graag te varen. Ze voorspellen prachtig waar. Sneun ken ik net. Hoezo? En waarom zou Sto nog net kennen? Nou, Benny zie je die. Nou, die weet ik wel hier die zonder die. Benny had je in een café en daar had er mij voor uitnodigen. Wat maar Sto nou als oud kerel op een feestje van zijn jongen. Er komen alleen maar motorduvels en bromnozems. Daar is Sto net bij. Wij gaan te varen. Sjoen het feit dat ik een oud kerel ben in de ere van de jongelui. Sjoen het feit dat ik een oud kerel ben in de ere van de jongelui, is het een ere dat hij me voor het feestje uitnodigt gaat. Ja, een ere. Denkst u dat ik daar net terug ga? Het gaat erom dat Sto daar vergeet soeperkisten. Ja, maar dat feest gaat net terug, Bingert. Ik wil er wel eens uit. En mij een ski naar boord. Dat sa. Ik weet net in mijn auto echt het uitstinken. Hé! Bootjes, je meisje. Krijt het in de hazes. Zit hier waar in de jaren. De was is vaker kijk van mij. Men zeggen denk ik wel van vieren. En ik moest even bij daar bij. Het rint als het rint en ik al rint het uit de hand. Hadden na je leefde blauwe vrij. Ik ben zoals ik ben en door haast alles nog niet hand. Maar loop mij maar, ik ben het best bij daar. Maar loop mij maar, ik ben het best bij daar. Ja, dat is een mooie sport, hè, mevrouw. Lekker snel, lekker modern. Kunt u motorrijden? Nou ja, een vroeger vriendje van me had een motor en daar mocht ik ook wel eens op rijden. Oh, dan kent u ongetwijfeld wel dat gevoel van sensatie als je boven op zo'n ding zit. Hè? De kaas tussen je benen. En de herkenning. Ja, iedereen die zwaait naar je als je dezelfde motor rijdt helemaal. Ja, precies. Net zoiets als op het water. Dan zwaait ook iedereen naar iedereen, toch? Nee, mevrouw, dat is anders. Dat is het vakantiegevoel. Ik heb het over het wijgevoel. Motorgevoel. Wij zijn uit hetzelfde hout gesneden, begrijpt u wel? Ik schat zo in dat u het best wel weer eens lekker vindt om een ritje te maken. Nou, verkoopt u ook motorkleding? Ik verkoop alles. Maar ik zou u aanraden om eerst even een motorrijbewijs te halen. Of in ieder geval een paar lessen te nemen, want die zijn natuurlijk niet voor de poes. Mama. Ik ben gediplomeerd rijinstructeur. Ja, niet dat u per se bij mij lessen moet nemen, hoor. Natuurlijk niet. Iedereen is vrij om te denken en te doen en te beslissen wat hij eigenlijk zelf wil. Niet dan, ja toch? Ja. Doe mama, dat is goed en we moeten opschieten. Ja, we moeten door. Heeft u nog meer motoren? Ik krijg geregeld partijen binnen. Glimmende beestjes, snelle beestjes, dure beestjes. Ik krijg vanmiddag nog een zending binnen. Nou, ik ga hoor. Ja, lievertjeschool. Nou, dag meneer. Nieuwman. Joop. Nieuwman. Goed, Nieuwman. Joop. Dag. Dus wat we doen, maten. Komt door een oerke, maar we waarom? Dan weet ik wel wat er maar nog is. Oké? Als je hoort. Hoi. Zeg Sjoerd, wist jij dat er hier een motorrijlesinstructeur op top was?
Nee, wist ik niet, nee. Die is er, dat zeg ik toch? Oh ja? Hé, Nou, ik wil wel motorrijles nemen. ben je nou helemaal... Jij op een motor, dat is veel te gevaarlijk. Dierenartspraktijk met Talita Baas. Wat zegt u? Getrude? En geef even hier. Hallo, Boma. Ja, zie het maar. Hier, dat is akelig. En hoe is het nou maar? Ja. Ze is nou in... Oh. Nee, ik kom er dadelijk zo, absoluut. Want zo, Boma. Sjoerd, ik neem wel rijles, hoor. Daar hebben we het al over. Nou, daar heb ik het zeker nog wel over, ja. Zet jij Flappy even in zijn hokje? Dag, schatje. Dag. Hoi, Benny. Hey. Benny, ik heb een probleem. Oh? En dat kan ik oplossen? Nou, dat weet ik niet, maar we moeten het er al even over gaan. Dat is mooi Jedi en wat hast du aan de hol? Ik ben maar de huisarts en hier is een balk op rond. Ja, en dat doen we net mooi. Jongen, let eens zien. Niet een bloedvergiftiging, hoor. Nee, wat zal dat bled ha? Nou ja, het zal weer hoe wezen, je is nooit mandje best. Wat mansie, mogen we graag in. Oh ja, nou, daarvoor ben ik hier. Zie, daar has ben je uitnoegen op den Jedi. En dat is vanzelf heel mooi van dat er een oud man erbij hebben was. Maar, Boervrouw, ik had hier het warmbed nog op meer, hè? Ja, net al even zelfs. We vallen allemaal die in het café komen. En die heren er vooral natuurlijk ik bij. oh? Alle vrouwen je ek? Ja, Nou, daar heb ik ben door net hoe je. nee, ik denk dat geen een van de malen dat toe zo kijkt. Maar ik ga het al zijn. Dus, boervrouw, ik hoop je al dat jouw monnik op meer die komen willen. Oh, Ja, nou. Ja, wat aardig. Wat neren. Maar nou hier ben je het ijs aan boord helemaal, wat ik wel vars, hè? ben je het aan boord helemaal? Ja, dat is toch ik het zeggen. Nee. Nou, ik niet. En daarom ben ik hier. Zoals toen ben je net even helpen willen. Hij had last van de regen en zo. Ja, doet net van niks, hè? Nee, natuurlijk, ja, dat ook wel voor jou, hè, boervrouw? Nou, hoeveel was het haar? 6 euro in hoe dat genoeg? Ja, dat is best genoeg. Vind je al mooi wel? Nee, dan krijg je 6 euro van mij. Maar vertel eens. Wat was toch eens op je idee? Nou, een motor vanzelfs. Strak, man. Dat komt wel klaar met hij. Mooi beestje, hè? Gertrude. Gerrit? Ja, de woon is net zo'n je Bouwman. Nee. Maar stiekeltrie is natuurlijk raak wordt. Ik kom morgen even langs. Temperatuur even in de gaten houden en we koorts dadelijk in bed. Oké? Spreek, ja. Wat, hé? Gertrude, Ikke? Ja, de open motor? Ja, wist hem. Ja, 600 cc. Goeie koppel. In een lege toer riet ik nog lekker. nee, schitterend. Zo wil ik wel. Nou, maar even achterop net. Even een proefritje. Nee, dat moet me niet. Dat was toch wel net? Vroeger wist ik net zo'n skieter. Ben ik heus net vergeten, ja. Als Molly in de macht, dan. Zuster mij verhoren. Nou, kom op, jongen, een proefritje. We zijn dagelijks brom, Omke. Gaat het best, hè? Nou, foto maar. Verdomd spitten dat het toen net Rosette is met die twee. Ze postelkorrel hier. Goeie. Hoe je? Ja, je zou zijn een jood voor in hier, maar hè?
Wat nou, boorman? Nou, jongen. Ik heb net wat juist mee verloren. Wat hast du aan de kop? Ah, een ongeluk hier. Stel het net voor. Wat doe je weer? Ik moet je boorden scan. Gaat in de merk, jongen. Vertien het bij eerst. Boordenskeer meisje? Ja. Dat is dus niet werk net, hoor. Nee, ik moet heel fijn, hoor. Steun me Gary, steun heel feestje. Ja, dat maakt natuurlijk al heel fijn om te tracteren, hoor. En ik ga hier voor motor. Ik heb een mooie instantie, jongen. Is fantastisch. 250 cc. Bij de Nieuwman in de tuin. Echt, een pronkje. Wat kost zo'n ding nou? €300. 300 euro? Ja, goedkoop, hè? Ja, dat weet ik niet. Ik kan het te volle verstaan voor die ding. Dat is echt geen heel veel nee, hè? Eerlijk weer. Hij is fantastisch. Echt, strak. Maar had ik zo'n ding hebben, dan zou ik dus nou verder maken, hè? Zie je wel wel, jongen? Ho, wacht even. Keerst toen mijn boord net even een keer meisje? Wat vrees ze in doen? €8. 8 euro? 400 duur. Fjouwer, maar ophouden. Ja, voor jou. Hey, ik ga wel bij de klant. Ja, ben niet. Voor 5 euro doet het wel van mij. Net? Nee, Bent, het spijt me, jongen. Nee. Zij is dan. Geen botsen meer. Nou, fruit maar. Hè? Omdat je bent baas binnen. Ken ik mijn oude eren leeuwen? Hoeveel zit dat? Nee, verdomd. Dat is getruide bomen. En dat naar die ex-pensioen? Jezus, wat een mythische monter, hé. Goh. Dan mag ik nou niet eens brieden. Maar gisteren aan het wonen wezen. Ach, 250 cc is ik mooi. Geef weer? Ja, we geven dat even. Oké. Ja. Hey, Ben. Had ik zei iets, joh, jongen, dan weet ik wel waar ik het voor doe. Wat bist du? Ja, alweer indring. Paak had er nog niet in. ja, ik ben nog net zo gelukkig in het spel. Hè? Maar Dob is gelukkig in een leefde, of net? Nou, zij is me correct. Dit is met die. Niks. Helemaal niks. Nou, ik weet net. Maar net maar bemoeien bent. En waar is Sjoerd? Ja, ze wil er ook gewoon uit, denk ik. Ik kwam tenminste naar Rittenjoen op een motor. Bij een vrommers achterop. Op een motor? Grapje. Nee, maar we delen net. Die een bloedmooie faam. In die jerm zomer hinnen en de Hansen van... Waar heb jij het over? Bent, waar best op uit? De master liet er net zo op stang, ja. Hij zit me altijd te klieren. Nee, jong dan net, ik vertel weer iets. Hij zit op een motor, bij een vrommers achterop en... Ik geloof dat ik echt wel weet waar dat vrommers weer. Oh ja? En wie was dat dan? Nou? Nou maar het ik zitten. Nou ja, die Gertrude Bauma, die had er de verste verkering van hem. Daar moet je erop denken van, want op oud ijs vriest het vol. Op oud ijs? Maar wat doe je daarmee? Toen moest ik zo'n strak leren pak ontwan. Want de vrouw die moet een relatie spannend houden, dat is een houdelijkse verplichting. Hè? Ja ook?
is een mythesmotortje, meneer. Niets voor u? Sportief modelletje is zeer gewild. Nou nee, ik net op zo'n ding. Waarom niet? Ik zeg altijd maar zo, je bent nooit te oud om op zo'n ding te zitten. Hè? Volgens mij zou je best wel even lekker willen, hè? Even... Zeg maar eerlijk, hè? Of durft u niet? Zie je een door voor, hè? Ja, leuk, ja. Nee, dat heeft niks met durven te maken. Gewoon even een paar lesjes nemen en kom voor de bakker. Ja, u moet wel een rijbewijs halen natuurlijk. Oh, maar dat is ook geen moeite meer. Nee, dat denk ik ook niet. Intelligentie en talent, die ken ik meteen. Wat dat ding kost je? Voor u? €350. Dat is een spotprijsje, niet hè? Ja, toch? Oh, mijn boerenjongen hier doet 300. Hebben we het over Benny? Ja, maar voor die jongen heb ik een zwak. Dat is een goede jongen, doe maar aan mijn zoon denken. Maar goed, je mag hem voor 300 hebben. Nou, joh, liep je me net onhandelbaar saderen. Moet je een beetje zijn, hè, in deze tijd. Geeft een beetje show aan het leven. Ja. Nou, ik zal er naar denken. Goed. Het zou lekker goed een mooie stunt wezen als wij die motor mijn hadden voor Benny kochten. Ja, machtig. En daar stiert de snij Sammer een echte motor van hem op zijn jitje. Een spotje erop en een lekker erover. En dan onthullen. Prachtig idee. Waar is Fabs? Ho. 300 euro is er zelfs een bongeldeel. En dat doen we mij met koor. We moeten eens een stoef onderhandelen met die nieuwman. Kom op, al die de beurs op een kop, man. Ja, Die jongerij van Sint-Juren wil of te moet bedoelen. Net zo stenen ben gewoon dokken. Wij laap je gewoon maar zijn aan. Die jongen die krijgt gewoon een jirre cadeau wat er neer 40 zal. Hartstikke geweldig, maar hoeveel gaan we nou? Je bent een gek. 80, 110, 130. Gert, doe ik nog wat geld? Ja. En ben ik nog 15? 15? Het waagt ze me net op een reg. Ja, maar doodkans met het geweldig idee. Ach, het is die boerenjongen nog vooruit, man, maar is er net voor omlezen gaan, hè? Die percenten. Alsjeblieft, van mij ik 15. Nou, dan hebben we ons aan 150 euro. Doe is goed ding in het bier. Ja, maar is ik het ding de beste. Nou, mooi, dan ga je nou naar die keer op dag. De ding is van die 300 nog eens 150 hoor. Bloed er 150 uur. Gaan wij genoeg. Jo, Helly, die motor op, nou voort en dadelijks. En zet hem zo lang maar weer om je hak. Ja, maar wat was het? Zeg, Sjoerd, wat vind jij van een vrouw in een strak leren outfit? Ja, wel. Ja, dat dacht ik wel, ja. Hoezo? Waarom vraag je dat? Je bent gezien. Ik ben gezien. Ja, hou je maar niet van het domme. Je staat innig achterop bij een vrouw op de motor. Oh, dat was Getrude. Nou en? Ja, dat was Getrude nou in. Ik bedoel, dat weet ik ook wel. Maar dat hoor ik niet van jou. Nee, dat moet ik even van anderen horen. Ja, maar dat is toch helemaal niks tussen ons. Het is gewoon... Vriendschap? Ja. Het is wel een beetje heel stom van je om dat zo overdreven te demonstreren, hè? Hoezo overdreven? Nou, zo met je handen in de taille en dan een beetje naar boven, hè? Misschien wel lekker met je hoofd zo tegen de rug. Ach, sta toch niet tot een liegen lul. Zo heb ik het anders niet gehoord. Hey, Talita. Ik maak het goed met je. Talita. Ik maak het goed met je. €50 voor deze motor. Hij maakt een grapje. 50 euro. Dat is een prijs van 50 jaar geleden. Dat kan echt niet. Weet u wat? Nou. Ik bid u 200 euro. Nee, 74. 180. En ik ermee. 84. 150. Nog één keer vooruit. 94. 113,5. Eerste keer 1800. 100. Verkocht.
Veel plezier ermee. Ja. Wat zei ze ervan, beestje? Hè? Bij een baasje in oude kwaliteiten hebben we een bonus opleveren van €50. Hij een toilet? Er is iemand die naar halen de loods van Joost erbij. Ja, de politie heeft er hier eens achter huis zitten, maar ze kregen een lekker bon en daardoor is de actie staakt. Die politie vindt ze in het erg gek. Het is ook één grote dier van Ben, hè, Lara? Maar wat gaan ze eigenlijk stellen? Ja, van alles. Computers, brommers, motors. En hier ziet ik dat een van de dieren zijn fikse woenen oproen hebben maat, omdat er al bloed lag. Bloed? Ja, bloed, ja. Duidelijk is dat het om een drietal gaat en dat een van de daders een fikse wond moet hebben opgelopen. De politie trof enkele bloedsporen aan. Benny een god in de kop. Ben? Oh? Wat was er dit met zitten? Niet? Maar ben je toch worst dan net zeggen dat Benny zich inlet met stijlerij en dieverij? Wow? Ach, wel nee. Dat zou Benny er nooit van. Nou, ik weet net. Hij is bij de gaten om dicht. Ach man, waar haast het door? Die jongen, die had verkeerde vreun. Dat is wist, die had echt verkeerde vreun. Zeg het wel. Ja, dat is zuiver een jeugdbende. Ach man, hou nou toch op. Oh, maar toch. Dat Ik heb doe nou even die jongen. precies die dik als ik hem zelf heb, weet ik Benny natuurlijk. Nee, maar het is gewoon lekker. Wat? Goeie. Wat ben je stil? Is er wat? Ga ik wat van je monnigs, hè? Nee, jong. Wij besprutsen krek. Die jeetje cadeau, hè? Ja, dat maakt me gauw voort. Maar ben je het? Ja. Ik kom al eens om in €30 te baren. Ik ga 4 uur poetsen op die autoradboord van je. 4 uur? Ja, het slimste is zo snel met Joukje te varen. Nou, dat ga ik dan morgen even oplossen. Ik ga Joukje uitnodigen. Jo en Joukje kom ik op mijn jeetje. Ja. Leuk nou? Wat? Joukje echt? Ja. Hier? Ja. Gadverdamme. Hey Benny, Ja. hoe komt het om dat gat in de kop? Vol? Zeker? Ja, hoe is dat? Je Benny. Waar wie is dat juist vannacht? Nou, wat neukt hij dat? Moest u net vertellen wat ouder onder nacht uit Fred naast? Nee, het gaat je hem geen reet om. Nou, de heu. Zul dat zo gauw. Dat doopsflesje was net, hè? Ja, maar dit ook lang. Ach, jongen. Die jongen had vandaag bij je faam best. Je maar met zijn leeg lezen. Ik wil er niks van. Doe nou even, jongen. Het is Benny. Ja. Jongen, dat leeuw je toch net? Jongens, kom op. Dit is maat. Doe nou even. Maar dat de maat is, giet er erbij zitten. Daarna die gewoon een doorrutje. Ik vind het vandaag. Ik vind het echt. Echt. Hé, Benny. Ah, jongen. Hey, waar is dat 250 zeker dat je er in de tuin stiegen? Net verkocht, hoor. Ja. Nou, dat was een mooi bakje. Ja, jammer voor je. Dat meen je net. Nou, ik wil eens kijken naar onbetaling op doen. Ja, ik heb het euro's badje. Ja, nou ja, dat spijt me vreselijk. Maar ja, verkocht is verkocht. Ik kan er niks aan doen. Nou, ga je net mee zakken? Ik heb nog wel een paar exemplaartjes. Mooie. Mooie, jongens. Het is wel wat duurder, maar wel mooi. Staat in de schuur. Op even mij. Oké. Dus Ben, uw boordje is met helemaal mooi skin. Ja, dat kun je er wel in spiegelen. Mooi. Hij glimt als een nikkeltje. Dat beelden die op met een azee van. Hoe zag het Benny die dan het even helpen? Wat bedoelt u? Ja, ik ken die.
Ik ga Benny vragen dat hij even helpen hoor. Maar het is een beste jongen. Ik al zit er wat woest uit. Toen had ze me er net voor betellen, hoor. Ja, was juist om mij verhoorn. Die jongen werkje litte van niet. Dat kan net. Hij had er 4 woorden op omrost. Nou, dan moest hij even stil horen, want ik wil het nice zien. Wel, vergeet me, die heuchter. Alle gedachten gaat het hier om een eerbel van een van de inbrekkers. De politie vraagt en ik of het meisken die het weten van wat Ja. is eerbel wezen kind. Dat is kreks een eerbeltje als het Benny had. Ja, dat is wel heel toevallig. Komende snijn regionaal omtinking over verkeersslachtoffers. Die jongens hier komen nooit besteden. En die man, verdomme toch gelijk. Het is hier mooi. Wel een beetje klein, maar is wel heel mooi, hè? Vind je niet? Heeft papa die voor jou gekocht? Ja, hij had wat goed te maken, denk ik. Oh? Ga jij papa maar halen, dan kan ik hem zo verrassen. Zo, dan ga ik jou eens even proberen. Dat zult dan net 4 wezen. Ja, goeiedag. Ja, ik ben besteld door een motordubbel. Wat zei... we hebben baas. Ben je een baas? Ja, nee, ik wil even onmelding doen van het stellen van motor. Merk. Ja, dat... nee, dat weet ik niet. Noem maar. Nee, dat weet ik echt niet. Nee. Monsieur, het is een reden in, maar een beetje blauw er terug in. Ja. Oh, wacht even. Nee, komt er correct de oor in. Ja, neem me niet kwaad, maar... mijn schoondochter weet mij voortreden. En het is haar als net is. Maar, nou dat ik jou toch onder lijn heb. Ik wil even wat kwijt over mijn boerjongen Benny. Nou, je... Nevens mij ben jij een van de dieven van de stellerij in die loods van Joostema. Ja, want je heeft een god in de kop. En hij is zo'n kruisje, zo'n eerornament dat die op de televisie toont is. En hij liet een betelling voor het boot helemaal in. Ja, nou je, mooi met je om 5 uur. Dan zit er in het café bij u in het dorp. Ja. Kleer. Mooi. Dan zit ik nou eerst mijn schoondochter te woord. Ja, goeie. Hoe krijgt het in de hassen om uw motor voor te rijden? Waar zit je verstaan? Waar heb je het over, ouwe? Die motor is toevallig wel voor mij. En trouwens, wat bemoei je mee? Dines, dat is zo zo wollen. Ik bemoei me met mijn eigen motor. Het is een motor die hebben we gekocht van de jitte van Bennymoon. Ik dacht dat Sjoerd hem voor mij had gekocht. Sjoerd om die? Broek die verstaan. Huppelkut is beste. Huppelkut? Dan zingen wij blij. Hij leven lang, hoera, hoera. Hij leven lang, hoera, hoera. Hij leven lang, hoera, hoera. Oké, Benny. Een man weet maar 1 keer in zijn leven 18. En wij hebben niet dat hij een vorstelijk Wat ben je cadeau stil? op te maken. Is het wat? Het had in zijn rippen dus liefkozen, maar dat heb ik graag voor die hoer. En nou voor de beste oortingen van het dorp, bent aan die de eer om de tekken van uw cadeau aan Benny eruit te lopen. Applaus voor meer! Ja. Nou Benny, wat zei je ervan? Nee man, dit
Ken je erop terug? Hey, ja man, dit is fantastisch. Hey, dat mag toch mooi ding dat er niemand in de tuin stiet, hé? Oh, die voel ik altijd al helemaal. Ja, jong. En Beert had hem heest persoonlijk voor die jongen tuur. En wie wordt joer, maar het is hem das slagen. Ik vind het geweldig, ik moet het, ik zie het krijgen. Ja, dus als er actie mee. Ik doe er even op zitten. Ja, dit is hem. Klappen precies. In dat geval. Bindbaas, wij arresteren je op verdenking van heling. Deze motor is stel nu te loods van Joostema. Ja, maar Huiker is Hij is de man die Ja, Benny had eens op het spoor gezet van de bende. Hij zei dat het squirken van Nieuwman een hele sammeling gloed naar je motor staan. Dat hij vertrouwde het net en door had ruzie was kogen. Wie had die Nieuwman al oppakt? Die had bekend. En ik daar een naam neemt van de oren. Ja, maar Benny weet het er zelfs bij. Die gaat in de holle, hier zijn kruis komt eer, had de boodschap maken. Die man die ze bletteren, die hebben we al. En die van het kruis kijk. Hier ben je het, jongen. Ik moet denken dat ze nou en dan wel eens even uit gaan, net. Het zal net. Bindbaas, gaan jou samen of? Mevrouw Huikers, ik ga niet dienen. Weer net, ik bedoel... Nieuwman had eens verteld dat jou deze motor kocht had voor zo'n 100 euro. Huh? 100 euro? Je weet hè, dat voor zijn prijshandel net mogelijk is. En jou binnen een hele. Wij moeten het proces verbaal op, meidje. Jong binnen je weer thuis. Had er is ik op een soort meter. Ja. Als de weer weer komt, ga je tegen 46 weer weer meteen. Maar rent, dat staat Jongens, rustig nou even. Je denkt dat ik je euro's achterover droogt, allemaal? Jongens, je bent er mee maten, kom op nou. Mike, kom maar. Centen in de box. Mike, kom. Ja, dat is nog mooi, maat. Nog wat denk je? Ik weet het net, zei je? Hey, jongens, hey, man. Hey, het is band, man. Het is dus maar. Ja, correct. Zij is mijn band net. Heb je jongen? Maar hoe zit het nou eens met het hemmelie van die boot? Had Beentijn nou echt vertellen? Tja, is het heel veel. Huh? Wie mijn geintje. Het rent